verheer vandaan, of vlak bij om de hoek. Hij smeert zijn brood en zet koffie. Zij perst een vouw in zijn broek. Dat is wat ik zag. Drie foutjes slechts, mij gaven ze weg. Het duurt nu al zo lang, en gaat dit ooit voorbij? Komt er een einde aan nachten, wachten? Ach, laat dat kind toch. Ze doet jullie toch niks? Nou, ze houdt me uit mijn slaap. Dat is wat ze doet. En nu houd jij ons uit onze slaap. Met je gezeur. Echt niet. Echt wel? Zeg, wat denk jij dat je wil? Een blauw oog? Wat denk jij dat je bent? Een bokskampioen? Alsjeblieft! Wat is dit nou voor een kippengevecht? Zo kan een man toch niet rustig slapen? Lekker is dat. Ophouden! Nu! Stop met dat gedoe en geschreeuw. Ga allemaal slapen! Ja? Rustig nu maar, Molly. Annie is bij je. Ik was bij mama, Annie. We zaten op de veerboot. Ze had me opgetild. Ik kon al die grote schepen zien. Maar toen zette ze me neer. En ze liep weg. Ze zwaaide nog wel naar me. Maar toen kon ik haar niet meer vinden. Nergens meer. Hier, dit is voor je neus. Je hebt gedroomd, dat begrijp je toch wel? Nu moet je weer rustig gaan slapen, Molly. Het is al over drieën. Annie, wil je dat briefje van jou nog eens voorlezen? Ja, mijn briefje. Wil je dat echt nog een keer horen? Ja, het is zo mooi. Goed dan. Ja hoor, krijgen we dat weer. Zorg goed voor deze schat van ons. Ze heet Annie. Ze is geboren op 28 oktober. We komen haar snel weer ophalen. Aan het kettinkje om haar hals hangt een half medaillon. De andere helft houden wij. Zodat we, als we terugkomen, kunnen bewijzen dat Annie van ons is. En nu ophouden met je rotcommentaar. Of word je pas stil als je tanden door je lip hebt geslagen. Annie! Ik kan er alleen maar van dromen dat ik weer een vader en moeder heb. Jij boft. Je hebt ze echt. Dat geloof je toch? Ik weet het zeker. Nu moet je weer gaan slapen. Als je slaapt, wordt alles mooi. Welterusten, Molly. Welterusten, Annie. Welterusten, Mickey. Slaap lekker, Annie. Slaap lekker, Julie. Goeienacht, Annie. Goeienacht, Tiffy. Droom maar fijn, Annie. Droom maar fijn, Tessie. Zij leest een boek. Hij drinkt zijn